Goeien en welkom hier op het Sjoekeland van de PC Frencher. Dit trok hier. Een heel soort evenementen binnen Allast. Ik in Friesland, liek als het scootje zien, maar de PC koet er ook in. Hij wie wel wat oors, maar dat mocht de pret net drukken. Er wordt keerst, er is publiek en het begint, liek als altijd, met dezelfde traditie. De speech van de voorzitter van de PC. Vrienden en vriendinnen van de PC, de dag is begonnen. Het binnen die bekende openingswoorden van deze bijzondere dag. Woorden die zo vertrouwd in eren klinken. Ja, misschien zuiver wel vanzelfsprekend. Maar dat er iets is wat wij leerd hebben, het aanroenen, oorlier, is dat er niet in ons bestaan vanzelfsprekend is. Vrienden, dat besluit. We kunnen er net omheen. Het is net onopmerkend blauw. De regenbogenvlaggen op de Noordertour. De PC wil hier maar een iets gebaar maken, een signaal om elkaar wat meer rond te gaan. Het had tot een heel soort discussie laat. En dat jouwt misschien ook wel het beste het belang van deze vlaggen aan. Het zal een eenmalige actie wezen. Want ik us Friese vlaggen staat voor inclusiviteit. Vrienden, wij zijn klaar, wij zijn rij om naar het Sjoekeland te gaan. Dit keer net maar hinder en rietuig, maar te voert. En vriendinnen van de PC, fijn dat jullie hier alweer al binnen de tijd op de morgen. Deze dag die kunnen eerder beginnen nadat de koning van de laatste PC afstoorn hier het van zijn kroon de zilveren bal. Dit is een goede retourslag van een oud-koning, Albert Hoekstra. Deze bal ging kweer en dus is er dan wel een overwinning. Een eenvoudige overwinning van de ploeg van Johannes van der Veen, Kevin Jordi Hiemstra en Tjerk Elsinga. Ja, er staat wel een tweerwinstje, zeg maar het moet eerst één winnen. Jelte Pieter Dijkstra, de nieuwste oorskier van de PC op de trekkende keer. Toch redelijk kansloos eruit. Is dat dan nog een lied smetje? Dat is zeker wel een smetje, ja. Maar nou ja, de PC is dat in ieder geval een hele goede keer is weer. Keertse mooi publiek, dat is zelfs het allermooiste wat er is. En dat ken je, Joet ik. Er zijn wel wat minder mensen. Oors zit je het 10.000 man in het publiek. Nu is het 6.000. En er zijn ook wat andere maatregelen. Zo moest je de QR-code zetten. Maar het bewijs dat je gevaccineerd bent of dat je een test dient hebt. En die QR-code, dat is nog wel wat ingewikkeld voor gewoon mensen. Er is zelfs een helpbrigade voor opzet. Dus verslagjouwer Timo Jepkema zegt van de morgen bij de corona-check. Wordt wat maar de QR-code? Ja, dat gaat wel goed. Ja, we kunnen meteen terug. Ja, het is even onze zoos, maar we kunnen ook net bier drinken naar de tijd. Dat is nog wel wat jammer. Dat vies het meeste van deze editie. Ja, eigenlijk wel, ja. En wat heeft er nou Sjenlitten? Die riebewijs en dat ik gevaccineerd ben. En het entreebewijs natuurlijk. Ja. Ja, de hand vol. Ja, de hand vol inderdaad. Maar we kunnen binnen. Ja. Nou, Niels wat willen. Nou, dank u wel. Oh, dan mag ik even een officiële vraag stellen. Has paspoort bij je? Ja. Nou, mag ik dat wel even zien? Ja, zeker. Alle belrier. Nou, waar rempel je? Dat werkt hetzelfde. Nou, keurig. Ik moet mijn kaartje aanleggen en het ritbewijs, of tenminste de identiteitskaart en het bewijs van dat ik in en er ben. Oké, ja, je hebt hem op papier, dus net op de telefoon? Op papier, ja.
mijn telefoon, dat boer dat denk net accepteren. Dus ik denk net dat ik dat probeer. Het is eigenlijk al inburgertank. Je hebt ook geen gedag gewoon onder poorten hier. Nee, de meesten die weten wel hoe het gaat. We zijn hier in Friesland, hè? Het scheelt. En in hoeverre ben ze er wat op tarret? Hadden mensen de telefoon al klaar lezen? Of? De meeste mensen hadden de telefoon wel klaar, alleen nog die identiteitskaarten, maar ze vaak naar een ziekje. Dat kost het ze nou nog wel even tijd, maar ja, wat is de PC, die doen het de hele dag, nou. Nou, weet je heel goed werkt? Hoe het werkt? Zeg even een Sjen? Oh ja. Ja. Even Sjen. Ja, volgens mij is je met op ik ben in Nederland. Dacht ik. Friesland zijn we toch? Ja. Oh ja. Nou. Dan kijk u weer. Ja, dan weer er al. Je wordt bedankt. Ja, altijd klaar. Meekijken, meneer. Ja, die gaat naar zien dat hij in de beurs zit. Ja, vast wel. Ja, helemaal goed. Dan mag u doorlopen naar de volgende controlepost. Wat vind je ervan dat je op deze wijze naar de PC gaat? Ik heb er geen probleem mee, ik ben al lang blij dat de PC er weer is. Dus dan maak je er een mooie dag van. Geniet je ervan? Dat doen we. Oké. En dan gaan we naar de tweede omloop. En die zet uiteen met de partij tussen Van der Veen en die van Bergsma. De opslag hier weer en die komt goed. Ja, dan is dat klaar. Dan is dat Dien. Dan is dat Luut. En dan wint het parcours van Martin Bergsma toch heel eenvoudig. Je hebt 4 woningen. En nou ja, dan in de beste is eigenlijk wie het echt dreig. Zijs gelijk, de boetenslag. En de parcours van Martin Bergsma, Dylan Drent en Hendrik Koorstra. Dit dus terug. Daar komt Tjesse Steenstra van een plak in de hele finale. Voorin bij Allard Hoekstra. Nou, die tinkt nog even net. Ik moet toch even zien laten dat ik ooit hier net vaneerd de PC woon. De Keningwaard. In 2018, net zo heel lang niet. In zijn eigen wemplak, Frensje, dat komt erbij. Steenstra. Achterin bij Lars. Ja. Staat ik in die bal weer? Ja, die bal is weer. Sterker nog, ze hadden Scon Luut, de moffen. En dus weer het parcours van Tjesse Steenstra een stukje vaardiger dan in de eerste omloop. Ze gaan terug naar de hele finale. Martin Bergsma. Ze winnen maar 4-2 en 6-2 van het parcours van Peter van Zuiden, Allard Hoekstra en Lars Pieter van Straten. Ja, 3 parcours verwachten we in de hele finale. Parcours van Bergsma en Tjesse Steenstra steen het al. Parcours van Van der Bos verwacht je weer daar ik in. Dan komt er altijd 1 parcours waarvan je denkt, ja, dat is dan de verrassing als die andere 3 erin komen. En dat kiest zij dus wezen. Het parcours van Paul Dijkstra. Eerste matchpoint is voort. Nog 2 te gaan. Pakken ze het op de tweede. Bal achterin bij Patrick Skeepstra. Die slaat die bal hier goal mis. Misschien is het plaats van de laatste eerste. Want ze had Fortune krijgen niet voor. Maar ze verliezen maar 4 van jou. En dus je kunt een prijskipper bij de man in Giel. Die gaan namelijk terug. Paul Dijkstra, René de Haan en Gerben de Boer. Ze winnen maar 4 om fjouwer en 6 fjouwer van het parcours van Auke Boomsma, Hiltje Bosma en Patrick Skeepstra. De jongeren winnen het van de senioren, zou ik maar eigenlijk stellen. Ja, als Lietse jongen had natuurlijk een dream, dat was de PC keertje. Als er nou om die heen is just, is dit was die voorstelt van een PC? Ja, natuurlijk kan je een bal boven slaan en iedereen klapt, dat is alles. Ja, zelf Freuling, hier is het gevoel ik wat, maar ja, daar ben ik nooit verder dan de tweede omloop kom. Nou, dit is toch wel wat oors, Gerben? Dit is wat oors. Ja, mooi parcours, leuke jongens, dus heel goed. De mogelijkheid van het parcours van Van der Bos, Triemstra en Sielstra. Om het te meidjen. Komt de opslag van Enno Kingma. Voorin bij Triemstra gaat hij nog in de bop, maar dat is dan lekker. Hartstikke dat de beste keertser van dit stuit en op de min misschien wel de beste keertser van alle tijden. Dan maken we nog even een ovaatje. Het is stil aanmaken, want Simpertour wint maar 4-2 en 6 gelijk. Erwin, je daar vliegend joert, heb je hem? Ja, het gaat lekker. Ik denk bij beide kanten. Het ziet er een opslag lekker uit en in het perksteen weer goed dat. Ja, als we kritisch wijzen kunnen, dan is het dat je hem ze waarom komen litten van Skinner 4 weers een voorsprong. Hoe koe dat? Ja, klopt. Ik denk ja, misschien een beetje lakser ritme. Misschien krijgt hij een tandje beter als in het begin. In het begin gingen ze wat meer foutjes. Ja, wij net. En toen keerde het met 2 eerst om dat wij wat meer foutjes maken. Hun een wat beter. Ja, dan pakken we daar erop. Het is haast een lieke grut icoon als de PC zelfs. De bocht van Gené, dat leidt je achter. Maar Joet is het een stik stiller als oors. Rustig jongens. Proost, proost.
De voorbereiding is heel anders. Maar ja, ik denk dat we er het beste van hebben gemaakt. Zo. En dat samen met de gemeente en andere horecagelegenheden dat dit de juiste oplossing is. Ja. Om het toch door te laten gaan. Ja. Is het nou ook oors en zoren hier? Ja, wel een beetje, ja. Wat is er oors? Wat rustig, hè? Maar goed, we zitten hier lekker, dus we klagen net. Zo krijg ik zeggen, oors is binnen natuurlijk ook een drukte van belang. Ja, dat vond ik wel een apart. Ja, het is gewoon helemaal leeg. Maar ja, goed. We zijn al lang blij dat we er even uit kunnen. Ja, en mensen komen heel gelukkig binnen. Ze zijn natuurlijk ook, sommigen zeggen zelfs dat ze een beetje onwennig zijn. Hè? Dat zulke dingen zijn heel lang natuurlijk niet mogelijk geweest. En mensen zijn heel vrolijk, het weer zit mee en het kan niet beter eigenlijk. Waarom kom je hem naar de PC? Heel eerlijk. Wat bierken. Ja, nee, we straks gaan naar de arena en dan zullen we een paar partijtjes. Maar voor de gezelligheid, toch het belangrijkste. Wat we de mensen kunnen bieden, dat doen we en, optimaal. De tap die draait wel, Chuck wel. De tap die draait, ja, dat is het belangrijkste. Er binnen nog 4 toeren in de race en de grote keertsnamen zitten er alle keer nog bij. Maar of dat dan ik spannende hele finales opsmiet, dat is de vraag. Wat zei jou, Jan-Willem van Been? Ja, het is net de kraker in die zin wat we verwachten qua spanning. En het is nog wel wat van één kant. Steenstra dan. Achterin. Hartstikke boven. Hartstikke boven. 4 wielen. Ja. Ze doen de roer hinnen. Nou. Het parcours van Martin Bergsma en die. Want Steenstra die hebben geen kans. Of ze het nou voor die ziekje, achter die ziekje. Of ze ziekje toch weer de man van de opslag hard te krijgen. Het helpt ze onthoudt daar helemaal niet. We hoopten op spanning in deze wedstrijd. Die is er net kwam. Voor eerst net. Kan hij nog komen? Of is het bij het tweede matchpoint clear? Martin Bergsma. Voorin. Uit boven. Kweer. Dat is uit. Ja, Kweer. Hij gaat Kweer. En dus de finale van Tjisse Steenstra. Maar won van Martin Bergsma, Dylan Drent en Hendrik Koostra. Maar 2 vingers in de Noorse. Maar relatief eenvoudig gemak gaan zij terug naar de finales. Tjisse, hoe het komt dit om? Ja, ongelooflijk. We komen uit in het spel. Nou ja, zij staan voor ons deze bij te kiezen. Nou ja, dan ga je eraan. Zij kreeg ik in Hans. Op een gegeven moment bestoot bij haar in het parcours kwam. Maar toch het wel het grote doel, hè? Die PC winnen. Daar je echt om die PC helpen. Hoe zoer is dat dan dit hier nou net slaget? Nou ja, Claire, heel zoer. Ja. Je gaat erin om te winnen natuurlijk. Zo simpel is het. Maar ja, het slagen net. Nee. Nee, en dan best 4 keer tweede worden. Dat is die finale verliest. Ja, dan was het maar een beetje positief beschent, denk ik. In ieder geval net bij het tweede, want anders wordt dat ook nog wel zo'n grote ding. Ja, nou ja, Claire, je weet het dan net. Hetzelfde kom je in een finaaltje en een oorlog, dus ja, steeds maar. Volgend team hebben jullie. Succes, jong. Kom, Claire, dankjewel. Erwin. Twak Sijs-Geliek, belangrijk punt. Achterin. En die gaat voorbij. Ik doe het Willy. Nee. De punten van het parcours van Paul Dijkstra. Die het van het eerst in zijn partij op het trui om het waar vastbond steen. Ja. Hier zitten de meesten op de banken. Daarachter zul je dan de tribune. En gewoon wij zitten dus ik nog publiek. En dat is het verschil met deze dag. Die plakken. Die steenplakken. Je kan een plak krijgen van de tribune of van de bank en daarvoor. Ik een kaartje verkepen. Maar kan ik een kaartje keepje als steenplak. Maar die worden dus ook net verkocht. Dat had met corona te krijgen. Het treden van de bezetting. Nee, helpt die hand uit. Dit met jou om draaien van Van der Bos. Opzij 2 koer hij het aanmaatje. Opzij 4 koer hij het aanmaatje. En nou kan hij het opzij Geliek alsnog aanmaatje. Van een plak in de finale. Gaat dan af van de Bos. Goeie bal en die wordt dan toch meestal Gerben de Boer. Je gun hem ijs een oor in van deze wedstrijd. Want ze haar knok, ze haar vochten. Ze met de verrassing van deze dag tot de hele finale te hellen. En ze hebben het in die finale. Ik zal dit. Want ze bin zo lang goed mooi kwam. Maar op het tweede matchpoint op 400 rijden en Sijs-Geliek is het dien. En gaat het parcours van Van der Bos, zoals we verwachten, toch terug naar de finale.
En dan mooi collega Ander Faber praten mooi. Nou, ik denk toch wel de verrassing van deze dag. Laten we maar staan nemen, Paul Dijkstra. Paul Dijkstra. Je bent er wel heel dichtbij, hè? Ja, het begint gewoon aardig gelijk op. En de opslag ging lekker. Ze sloegen keertsen. En op een gegeven moment draaien. En daarna gingen ze eruit in de bal. En toen kwam het wel aardig goed. Dan kwam ze direct nog dat zo gelijk. Maar van het draaien ging het wel aardig goed. Viel het nou echt alsof je hem er wel heel dichtbij wien? Ja, tuurlijk. Op een gegeven moment is je koers natuurlijk. Het gaat hartstikke goed. En je komt voor te staan. En je krijgt zien van Gert Anna, die slaat het wat boet. En wij zijn wel aardig geweest de hele dag. Dus je bent wel dichtbij, maar ik weet het. En de PC brengt jong en oud naar het chocolaan. En elk had zijn eigen favoriet. Waar is die PC-favoriet? Nou, mijn PC-favoriet is Jelle Attema. En heb je een favoriet hier? Ja. Vertel. Jesse, Hans en Reens Pieter. En van jij dan? Ja, precies hetzelfde. Ik denk dat Jesse gun ik het wel. Dus krijgt altijd steeds net. Ik hoop dat hij het nou wint. Ik ben meer de beste moet winnen natuurlijk. Omdat het mijn lievelingsneef is en hij had het, ja, ik dacht, ik hier er vertrouwen in van hem al, maar nou, nee, het zakken wel gauw. Maar, wat dan? Nou, hij was net goed, hij was echt slecht, ja. Mijn zuster wint het in de minutskiën, dus wat dat betreft ben ik wel van Bergsma, Kootstra en Hazen daarbij. Maar goed, de latting in mooi West van de Bos natuurlijk, kan ik winnen. En Hans Wassenaar, die vliegt niet koning worden, die kan ik winnen, de partij. En dus de finale van de PC 2021 gaat tussen de partouren van Matten Bergsma en die van Gert-Anne van der Bos. We zoeken naar de eerste slag van deze partij. Goeie timing, Simone. Matten Bergsma slaat hem met de Friese tegen Triemstra. Bergsma gaat er nog even onder terug. En we noteren de eerste keers van deze wedstrijd. De finale van de 168ste PC. Welkom bij deze finale. Een uur lang. Of een uur hebben we het mist. De PC 2020 koert net er ook in. Je weet het, trok corona. Gelukkig wordt hij Joert Wolbekeert, de 168ste PC. De finale gaat tussen de betoeren van Matten Bergsma, Jerien de Wiet. Matten Bergsma, Dylan Drent en nou de opslager Hendrik Kootstra. En de eerste boppenslag van deze wedstrijd noteren we. Die is van Teke Triemstra. En de eerste punten dus die ben ik van het toer van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Sielstra. Van der Bos. Op Zijske League, belangrijk moment voor zelfs. Komt voorin. Nee, komt er net. Komt er net. Rotting de boppen. Teke kan hem goed retourneren. Die kan het als ik oh, maak hij nog een keer weer waarom? Ja, nee. Gaat hij eruit of net? En dan Mats Sielstra moet retourneren. Dat komt hij. En die slag het van die pikstaf van het toer van Van der Bos. Oh. Geen eerste League. Nee. Een spul in het voordeel van het toer van Teke Triemstra. Oeh, daar had ik nog. Wel een beetje geluk, hè? Tja. Dylan, hier maar is misschien wel daarnet voor iemand. Nee. Nou, hij kan Hendrik kan net uithellen. Dus die had de honger vol op het lichaam. Dus hij kan net helemaal uithellen. Maar haast in evenwicht. Tredder zit wel achter. Nou, nee, dat niet. Die kind. Raar stuitje, maar dit keer is hij voordeel. Wel een rare stuit. Bergsma slaat ze helemaal vlot in zijn eentje op dit stuit. Even in zo'n Gers, zo'n Paul. Hij zit op links. Koekoek. Ja. Daar gaat hij. En een keer die het krijgt. Ja, even doeken. Hij staat nou de andere kant op. Maar wel, nou is je rug eronder. Dus ik doe je rug er. Sais. Die gaat dan nog wel redelijk snel. Van 2-0 naar mogelijk 2 gelijk. Wordt het in die Tweede League, maar Matten Bergsma die pakt dit hele eerst. Hij pakt het hele eerst. Jouw punten heeft het begonnen. En nou, je zocht even die blik van Bergsma richting dat toer. Als je maakt, kom er ik even bij. Hoppa. Ja, op boven ik. Ja, daar zit de fanclub van Bergsma. Ja. Dit is een punt. Nou, hebben we het wel meer punten, maar dit is een cruciaal punt. Waar pakt de treien eersten?
En wat me opvalt, ook Gert Anne dan net een mine pakt. Hè? Wat uit. Dit is dit heel bewust daar in de hoek van het veld. Wat een Bergsma op die stand van 2 is league en 6 league. Je viel op spanning op het zoeken aan. Goede opslag, ik goed uit en ik een prima keer. Maar Bergsma maakt er achterom. Ja, die bal is al echt ook niet wat rapper aan de stoopist. Als hij vaart maar krijgt als tegen Triepstra slaat. Maar goed, hij keert hem alsnog. Dus is het nog altijd niet 2 gelijk, 6 gelijk. En laat er een hele dikke keert. Ja, nou misschien het moment voor Dylan. Denkt dat Van der Bos Dylan op ziekte? Nou ja, de vraag is, weet Gert Anne wel wat er... Nou, dat wordt er waarschijnlijk wel. Bij die hem brengt, dat is misschien wel een vraag. Want Dylan had hem net. Koos had het ik dan net in het perk, hè? Nee, zeg dan Hendrik het in de boven staan. En dat is de oorman traai, hè. Dus er wordt hoop echt omkeerd. Hoop wisselingen. Die dikke keert, verdedigt. Terug op het doel van Van der Bos. Brengt hem voorin bij Dylan Drent. En die rekken hem mee aan de Martin Keri. Hij wist dan doet hij. Dan mij dan toch maar weer eventjes dwan. En dat doet hij op een belangrijk moment. Dylan Drent had het nog net in deze finale. Nee, en Van der Bos komt op een treien om het waar vastsprong. Voorin. Hartstikke mooi. Dikke Triepstra slaagt ervoor dat het doel van der Bos op Fjouwer om het waar vastsprong komt. Ja, ziet redden. En de vinger omheen een rondje. Ja. Logisch. Ja, ze kunnen 2 vastsprong wie van der Bos. Het werd werkelijk, 2 leak. En er zit heel dichtbij elkaar. Er wordt goed keerst, er wordt leuk keerst, er wordt mooi keerst. Er wordt wat foutjes maken. En dan is het alles rol in. Maar als ze nou uitrennen naar 4 voor 2, ja, dan is het misschien wel die. En voorin. Dit boven. Dit is boven van tegen Triepstra. Die het kweers uit. En dat is ik. Nou. En teken is het er net maar in is. Nou wel. Ja, want dan zit er al West. Ja, hier er al West. Willem zo mij melden, zorgelijk. Nou, eens even zien. Want het hier bij Schenk in, hè? Dat dit een goede kaart is. Zat denk ik net, maar ja, hartstikke kweer. Ja, hij gaat er net omheen. Hij teken daar even. Hij boegt op het laatste. Dat is maar Wens en vader. Zorgelijk. Treddeke zorgelijk. Ja. Nou. Een belangrijke zijsgelijk. Wordt het 4 om 3 of wordt het 4 om 2 in het voordeel van het parcours van Van der Bos? Voor, denk ik. Ja, en 4 voor ik nog. Oh. Bergsma zit de hele dag haast fout geweest te keertsen. En dan op zo'n belangrijk moment zit het dan toch tussen de eren. Je weet het wat het is. Maar hij slaat hem inmiddels wel voor. En zo wordt het net 4 om 3. Nee, het wordt 4 om 12. Wat eerst een god van 3 eerst. En is dit dan het beslissende godje? Beloon die zelf voor die werk. Alles wat ze verdienen heeft in de laatste 3 omlopen deze 868 pc. Slaat hij ze weer eens een keer voort. Van der Bos. Voorin. Het rekt hem net goed. Het gaat kweer. Dus het is gelijk. Ai. Het is net de PC-finale van Dylan Drent. Want Sien Toer zit toch tisse kweerslag op het deer. Voor de 4e keer zorgelijk. Eerste matchpoint. Het is 6 uur. Gert-Anne Van der Bos. Kermietig als hij is. Het is soms alles, het is soms niet. Maar hij had zo vaak al won. Zo vaak die PC won. Tierma zien maat. Zien echte maat. Tegen Triepstra. En nou 4 voor 2. 6 gelijk. Maakt die die werk. Dylan Drent slaat hem weg weer. Hij slaat hem weg weer. En dus is de overwinning van tegen Triepstra. Gert-Anne Van der Bos en Erwin Sielstra. En van die laatste bal Erwin Sielstra is het de allerlaatste keer. En van tegen Triepstra ik een bijzondere. Hè. Hij klimt op in het klassement. Alle tijden van de PC naar Tredde plak daarbij. Een hele grutte. En dat is tegen Triepstra. Terecht, Woel. Geweldig.
dit is lekker jongens. Als je zo'n hele finale had, dat je er bijna nog een keer in de zee, maar als je net het spul zat draaien, liet wollen hoe je graag draaien wil. Ja jongens, dan mag je op scherp doen in de finale, want die man is hier op scherp. Hey. Oh, geweldig. Beste partij van de hele dag, de finale. Dus dat is zoer. En vooral op zo'n moment is het gewoon kloten. Dat is kloten, maar ja, zij winnen beter. En dat, ja, wilst ik geweldige rieten zien. Zijn we beter, maar ik denk dat ik... goed, wij blowen net bij. En bij 2-2 komen wij weer mooi weer om. Maar daarna verlies ik het 2 eerst. En dan begin ik wat te vergooien en wat te verschieten. Wat wil ze voor jouw zitboom? Goed, daar rint het even. Maar dan kom je bij en dan kom je weer achter en dan probeer je het weer. En dat slaagt het dan net. Ja, we zijn in het seizoen gegroeid. Hoe kwart het seizoen ook is. We begonnen steeds beter te keertsen. En vooral in de betere parcours keertsen we goed. Ja, dan komt dit, dat dit zo eruit komt. Het is onbeschrijfelijk. Ik al eens mijn sexde. Het is een van de mooiste weer. Dus het zit heel diep. Waar komt dat bij? Ja, natuurlijk. Je hebt perikelen. Je weet dat het die hoort het doen, maar ik heel goed. En het is een verlichtingsvaardiging natuurlijk. Het is een geweldenaar, is een geweldenaar. Maar ik heb buiten van de dingen te beter krijgen. En ja, natuurlijk, dan ben je gebrand om te winnen. En dan word je zin laten dat hij een verkeerde keus maakt. Maar we krijgen er echt een topper van waarom. In de vorm van Erwin. En daar ben ik gewoon blij voor Erwin. Blij gedaan. Ja, Oermond terug in Mooisjes. Hier stiet er een ogenschijnlijk tegenrestige Hendrik Kootstra. Hendrik, ja, kloten zeggen ze dan. Ja, inderdaad kloten, ja. Ja, we keert ze net. En ik denk dat we dat om onszelf misschien moeten verwieten en ik om hun. Ze maten die sloegen geweldig op en maar ja, zij sloegen ik goed uit. Nou, we hebben net een soort keertje en we binnen een soort wisselt. En in het perk zetten wij er tenminste een uur. Die gewoon maten zijn opslag geweld, zijn hun perk geweld, ja. En in die strijd hebben we verloren. Ja, dat is mooie ridder net hè, op zo'n dag. Is het van de morgen in de gaten? Dat kan wel eens een bijzondere dag worden? Ja, uiteindelijk al. Als je natuurlijk snel fantastisch keert, dan win je dat. En ja, dan ga je zelf vol vertrouwen hierheen. En man die latting en we uiteindelijk hebben we een mooi lat. Nou, wat lekker had je net voor het Bergsma of Steenstraat hoeven. Dus dat weer mooi zo. Ja, dit kan een hartstikke mooie dag worden en dat is ik zo. Ja, dan willen we hier de prijswinners ervoor hebben. Patoer, Tretjen, Gert-Anne van der Bos, tegen Triumfstra en Erwin Silstra. Ja, beste vrienden, dan is er nog één prijs te vieren. En dat is net de minste prijs. Ik zal hem even van het stokje hellen. En ik zal het net spannender maatje dan nodig. Beste beestken, de koning van de 168e PC staat al in het midden. Dat is Erwin Silstra. Klasse kerel.